Het is vrijdag 21 maart, de dag dat Geert Wilders zei... Meer of minder PVV'ers? Het is ook de dag dat de vernijplan van TIAF presenteren binnen. En in Biens zullen we het praten met de nieuwe voorzitter van Sportclub Heerenveen. Goedenavond en welkom bij Biens, het magazine van Omroep Friesland. Aanstek omtinken van de Frieske Waardstoel. Architect Nienke Rikst-Joekema is er al 2 jaar mee dwanden. En de Duitsers vregen haar een echo waarom wij die verneemde strandkorben hier net hebben. Hebben ze geen strandkorben? Wat is het dan wel? Dat is het probleem. Duitsers die verwachten dat ik langs de kust. En dat is er nou net. Eind december waard het nieuwe bestuur van Sportclub Heerenveen presenteren. Maar als nieuwe boegbeeld Jelko van der Wiel. De eerste 3 man keert het bestuur bewust van een mediastilte. Er is ommers er genoeg te dwan. Zat je er alle weken bij Sportclub Heerenveen €25.000 meer uit dan als er binnenkomt. Komt de rest, dan staat er gewoon weer waarom in het Abelensche stadion, of is het nog altijd een onrustig? Aan tafel voorzitter Jelko van der Wiel en sportjournalist Gerard Bos. Welkom heren, om jou iets uit te zetten van der Wiel. Mooi dat je hier binnen. Ja. Hoe lang ben je al als supporter van Heerenveen? Nou, goed 20 jaar. Goed 20 jaar. Ja. En hoe is het dan nou om op het plus te zitten? Nou, we zitten op het plus. Nou ja, op het stoeltje dan. Ja, op het stoeltje, ja. Nou ja, we hebben mijn wandel, hè. We hebben een hartstikke mooi team, mooi bestuur. Maar hoe is dat om daar nou te werken? Ja, dat is fantastisch. Wij vonden het en vinden het nog steeds de mooiste club van Nederland. Dus het is geweldig om daar deel van uit te maken. En is het ook een beetje jouw missie om dat Heerenveen, dat echte Heerenveen gevoel... Ja, wat is het eigenlijk, het Heerenveen gevoel? Nou ja, de missie, we gaan een verhaaltje erover houden lezen, van het Heerenveen DNA. En dat is iets heel bijzonders. Daar kunnen we denk ik wel een Jan over vullen. Dat is het gevoel, dat is haast net. En ja, die missie, dat is een zwier wordt. Maar we willen heel graag het Heerenveen gevoel, wat het dan net is. Op een gegeven moment waarom ha. Maar het is al wel behoorlijk waarom in de club. Ja, maar de eerste 2 hele mannen had je in broek om met al het personeel te praten. Ja. Waarom had je dat doen? Ja, dat gingen we met Rauw praten. We zijn we eerst even in de luwte. Het was natuurlijk onrustig bij de club, daar hoef ik net om in te praten. Dus je ziet een soort oortzeer. Ja, nou, ik denk dat een zeer en onduidelijkheid. Bij mensen wel die zeggen van ja, wat gebeurt er nou en hoe komt het bij de club? En dan vind ik mensen wel terecht wel ongerust. Maar het wie wat minder dan dat in de media oorkamer. Dat hebben we wel zo. Ja, maar is het slagen? Is het Jim slagen om de mensen weer een beetje grijs te maken? Ja, dat kan we rustig zeggen dat er behoorlijk in slagen bij mijn man. Hoe ga je dat doen dan? Ja, mensen en luisteren naar mensen. Je moet eerst meer aan het luisteren van jezelf wat ze zeggen. En daar hebben we de tijd van aan. Daarom heb ik zijn we gaan eerst net naar boeten. Eerst naar de mensen luisteren, wat speelt hier. En dat is niet alleen met het personeel, maar dat is met de vrijwilligers. Want Heerenveen had natuurlijk een fantastische grote groep vrijwilligers. Daar ben ik ook vreselijk trots op. Dat is het hart van de club. Vaak op een gegeven moment zeggen we, daar begint ik iets mee. Maar het personeel is natuurlijk een fantastisch deel van het hart van de club. Je moet luisteren naar de mensen die er betrokken bij zijn. En iedereen hier op een gegeven moment een goede opmerking van jongens, denk daarom. Of hoe komt dit, hoe komt dat? Nou, daar mag je op een gegeven moment als bestuur naar luisteren. En dan kun je stappen met je. Ja, want het kwam natuurlijk, de totstandkoming van het bestuur, het natuurlijk behoorlijk wat fouten in Ierdehoorn. Het behoorlijk wat kritiek west van de ondernemingsrieën. Dat zit natuurlijk, kun je nog meer voorbeeld nemen van het oortzeer? Ja, nou, dat zei ik. Wij hebben het, ik heb het les naar gedekt en een collega-journalist die zei van ja, hoe wie dat op een gegeven moment? Nou, ik zei, vanuit de media moesten we met helm op en kogelvrije vest naar binnen, maar dat wie dus net zo. Dat wie net zo? Nee, absoluut niet. Dus we zijn daar warm ontvangen. Dat valt alweer mooi. Ja, dat volgens mij hoef ik een helm voor te geven. Maar nee, het wie echt mijn wander wel, natuurlijk wie mensen wel kritisch. Maar wie heel veel mensen bij die zijn weer blij dat er eindelijk een keer duidelijkheid komt. En dat we verder kennen, maar ik er met waarom zien hebben we zijn, maar het vooruit zien, de club voorop. En dat is het doel, al je mijn wander. Ja. Ging je dat ik verwachten? Of voel je dat wat al? Dat er in het begin wat weerstand weer misschien? Ja, maar dat zei ik dus correct. Er wie geen weerstand op. Nou ja, maar het weer wat onrustig. No? Ja, wel, maar de onrust wie meer op een gegeven moment, ik denk in de media maken dan in de club op een gegeven moment. Dat wie meer. Wij krijgen altijd de schuld. Ja, nou ja, ik wil je de schuld niet ja. Maar het is wel zo dat nee, we hadden natuurlijk, maar je moet luisteren naar de mensen op een gegeven moment. De mensen die moesten naar kwijt. En die zei, deze club is zo prachtig, die maakt er ook in op een gegeven moment. En we hebben goede ideeën erbij en dat mag ze dat wel slagen. Ja, en nou bist de voorzitter, het nieuwe boegbeeld. Toch kan ik me zo vaststellen bij het grote publiek nog wel een beetje een onbekende. En daarom even ter introductie een filmpje. Jelko van der Wiel is directeur van Huisman Transport in Veendam. En wen het al jaren in Wildervank. Bij Orenwudden, Jelko van der Wiel is de eerste voorzitter van Heerenveen die het wennet in Greensloon.
In de quote 400 wordt zijn vermogen schat op 4 miljoen euro. Dat lijkt het heel wat, maar voor dat bedrag helpt nog net eens Lukoki naar het Abelense stadion. Van der Wiel komt in het Nijs als hij als wetvier van de Leeuwke sponsors in opstoom komt, in het regime van Heerenveen-voorzitter Robert Veenstra. De opstoom, beter bekend als de Veen-revolutie, budget het eind van Veenstra. En Van der Wiel wordt nou naar voren als coach als de nieuwe man die het mij de scepter zwaait. Van der Wiel is het nieuwe boegbeeld van Sportclub Heerenveen en komt er mooi in het riegen te staan met onder oren Gaston Sporre, Robert Veenstra, Ime Kuper, Riemer van der Velde, Bob Krikke en Kees Winkel. Ja, van die laatste twee heb je natuurlijk geen echte foto's meer te vinden. Nee. Dat begrijp je. Ja, maar dus in het museum misschien wel. Maar, ja. Maar dan ben je de voorzitter van een club die 4 miljoen euro per seizoen verlies draait. Waar begin je dan? Ja, biedt me in, hè? Biedt maar 1 miljoen? Nee, of 1 cent? Nee, maar je bent me in, biedt me in. Plots zijn, dat betekent waar ontsteert iets. En wij hebben zijn van op een gegeven moment, natuurlijk zit dit hier een heel extra lijsten erin. Hè, omdat daar ben grote verbouwplan geweest, daar ben de kosten maken. Aankoop van bepaalde mensen zat je volk in de cijfers. Heel vaak honger, 6 ton. Ik weet het net, Joost is het, maar... Ach. Joost is het. Iemand die een beetje informeerd is, die weet dat het op zulke bedragen gaat. Ik weet het net. En dan wil ik verder net geen commentaar op je aan. Dat is al je west. Dat willen we net nog een keer weg. Zo'n aankoopsom en die ding. Bij Maat Vierter, deze club. En nou, momenteel is natuurlijk zit die cijfers die ben geconsolideerd met dat soort resultaten. Maar wij zijn we willen proberen. Het komend seizoen zullen net helemaal een operationeel positief resultaat eruit komen. Maar er komen mooi aan bij. Daar hebben we echt uitzoeking in. En ik wil nog even voorom komen, want er is een soort verlies. Er is een soort yield vergriemd, eigenlijk. Er is een soort yield verdampt, ja. Ja, dat is zo. Ja, want alleen nog al, bijvoorbeeld je zei correct al, ik maar het uitzietje van het stadion verbouwen, dat het ook al een heel soort yield kost. Klopt dat ongeveer 1 miljoen euro kost het alleen nog uit te zieken wat dat ongeveer kost? Ik weet exact het bedrag, maar je weet exact dat het 4.000 euro in de week is. Dus ik bedoel, dat klopt het toch? Nou, pakken we hier rekken erbij. Het getal van ook, maar nee, maar je moet wel eens. Als je 4 miljoen euro per jaar verlies draait, dat is een lietse rekkensom. Ja, dan is het meer dan 4.000 euro. Hè? Nou ja, iets, dan ben ik toch soepelek. Ja, nou ja, goed, dat zeg ik. Maar ik denk de getal in die zin, wij moeten zien dat we naar een positief resultaat komen. En wij willen vooruit zien. En we gaan zijn van al die incidentele lessen die de West binnen. Nou, dat wordt natuurlijk per maand hoe de maand uitsmeert. Daar hebben we taken hier, hebben we dat net. Dus dat is gelok. Maar we moeten wel zien op een gegeven moment. Het is wel zorgelijk dat je zegt van dat het meer uitgaat als er ergens ingaat in een bedrijf, in een club. Dan moet je zwaar aan de rem loeken. Dan moet er op een gegeven moment, wij zijn operationeel. Heerenveen het altijd een gezonde club West. En je kan wel mijn positieve resultaat altijd uitsluiten. Dat je zegt, we verkeep je een speler. Nou, dan heb je een positief resultaat. Dat is natuurlijk op een gegeven moment die fever een keer leeg en houdt het op. En dat kan het. Je kan wel zeggen, ik speel elke keer Champions League als Ajax zijnde. Maar een keer net Champions League spelen en je rekken er wel mee in je begroting. Dan heb je een probleem op een gegeven moment. Dus je moet wel zien van, vinden wij als Heerenveen, daar willen we naar waarom. Naar een gezonde organisatie die het gewoon operationeel plus draait. Ik wil eerst nog even over het verkeepje van spelers. Ja. Dan komt ongetwijfeld zullen we dan gaan over Finn Bogason. Maar nog één keer eventjes, wat altijd een behoorlijke yieldstream wie en eerst nog altijd binnen sponsors. In de heegtee dagen wien dat er 1200. Om toch maar wel eens even een aantal hier in de lof te smieten. Ja. 1200, dat klopt het. Dan ben je nou ongeveer goed zo'n 100. Ja, dat klopt. Hoeveel yield scheelt dat? Nou, dat scheelt op per miljoen. Dat is gewoon zo. Maar dat is net alleen als je maar het een sponsor die er nou is op een gegeven moment, ik sponsors bij die CG, ik gewoon voor 6 of jou is 200 op een gegeven moment, die ben er ik bij best. Die zijn wel bij de club blauw, voor de club trouw blauw en het aanstaan met beter met mijn god gewoon waarom de 6 of 8 maar ik ga het even zwieren moeilijk. Nou, dan waarderen we het zeer uit die blauwe wil, die sponsor. Maar dat soort dingen zit er echt tussen op een gegeven moment. Dus net alleen dat een sponsor fout gaat op een gegeven moment, maar daar haast ik gewoon bij die CG nee, wij willen op een gegeven moment naar een box staan, we willen een meest wel. Dat snap ik. Maar dat had ik de meisje, we gaan de tweede en derde verdieping. Nou, dat er wat gebeuren moet, dat realiseren we heel goed. Ja, het stadion is 20 jaar oud. Nou, de eerste die sponsoren die zeggen, we moeten weer wat restylen en opfrissen. Nou, dan kun je heel goed een plan in de kast lopen van het miljoen kastje. We gaan zijn van, jongen, dan de sponsor zelf bij Beloek opnemen. Dat is natuurlijk prachtig dat ik zelf daar een meidwaan kennen. Dan ben ik sponsor bij de Hennel zijn, dan wil ik graag een meidwaan. Ik zou een beetje een showroom van mezelf. Of van u zelfs. En dat maakt op een gegeven moment mij vernuftig en verstaan wat op een gegeven moment worden. En we gaan nu een plan lezen. En dan willen we proberen dit hier te realiseren in na het seizoen. En dat voor het takkenseizoen 12 verdieping helemaal klaar is. Maar dan voor een fractie van wat er ooit in de begroting staat. Dat is een mooi plan, ambitieuze plan. Ja. Maar toch ben je nog altijd een club met financiële zwaarden. En dan even over Finn Bogason. Want dan komt er een club
Fulham. Ja. En die wil een bedrag van 10 miljoen jan voor Alfred Finn Bogason. Ja. Waarom heb je hem dat in die? Nou ja, als je het verhaal eens krijgt tegen oors, in die zin, en daar kan wel iets over vertellen. Als je Fulham wist natuurlijk al weken dat hij een versterking nodig hier in het team. En die komt plots zijn 4 vertolven, komt die jongen en die zei ik wil Finn Bogason aan. Nou, dat maakten wij op een gegeven moment zien van, kunnen we missen op dat moment. Wij spelen op een gegeven moment toch wel redelijk hoog in de competitie. Het is de topscorer van Nederland, dus het is een belangrijke speler voor ons. Dan komt er een oorsignaal bij, er komt een bod, maar onder een voorbehoud. En dat bod onder voorbehoud, daar zit op een gegeven moment bij van, een van de dingen is van, nou wij bieden dit, maar wat vind je hem? Hè? Nou, als je op een gegeven moment een bod krijgt, dan zeg je op een gegeven moment net voor de dag verkocht, maar dan zeg je misschien wel ietsje meer. Maar zij hingen bij meerdere clubs ze lijntjes uitgooien, dat bleek ik wel. Want ze hebben uiteindelijk een Griek kocht. Ze zijn Griek kocht en daar had je volle meer voor betalen in wezen dat wij vregen. Dus maar goed, dat 10 miljoen, dat bedrag krijg je nooit weg van Finn Bogason. Dat CGO. Nou, dat neemt maar van mij, jongen. Oké, nou klaar, dat zeggen ze. Maar als zo het zou wijzen dat we het net waren, het hing er al, we eindigen in de stand in de competitie. Hoeveel skopten er nog in plaats zijn. Dus ik bedoel, het is net heel zwart. Maar een heel soort mensen begrijpen dat toch maar niet? heel veel mensen zeggen van, nou, het 10 miljoen, nou is 0. Nou, dat is dus net zo. Nee, dan krijg je dan ook misschien 4 of 5. Nou, dat zeg je, maar ik denk dat een beetje meer. Nou, maar let het zo wijzen. Dan kunnen opleidingskosten er nog worden, maar de zaak we nemen van Finn Bogason wat hoor. Bloot er netto 3,5 uur. Nou ja, ik hier al lang niet in. Maar je strik eromheen. Ja, hartstikke mooi. Nou ja, maar hoe moeilijk is dat dan op zo'n moment? Of misschien dus wel net moeilijk. Ik bedoel, wie dat echt zo van zit, wie dat... Nee, maar je mag net via het verhaal wat je zegt van 10 miljoen, al hier wij zijn 10 miljoen en hij is verkocht, dan is het net de 6 dat er verkocht weer. Zo simpel is het net. Ik bedoel, je woont eigenlijk 12. Je woont 12 op het laatste moment. Nee, maar sure. Klopt het dat of niet? Nee. Klopt het net? Nee. Je moet even bij wat je... Het klopt het... Nee. Ik ga eerst een antwoord op jouw vraag. Oké. Ja. Had een club 10 miljoen biedt, ja, maar sure, als die club hem hebben hier, dan hield hij hem ook wel kocht voor 12 of voor 11 of voor 13. Want zij wonen een speler hebben op een gegeven moment en die hielden hem 12 wie deze Griek en die gaan ze 15 miljoen ervoor betalen. Dus je moet wel reëel in de wedstrijd staan op een gegeven moment. De mensen in de kop en gekmeidje, dan zeg je, hij heeft 10 miljoen verkocht. Dat is net weer. Dat zeg ik nogmaals, er binnen 3 of jouw clubs op een gegeven moment werd Takkelik mij onderhandelen waar. En ze hier nog nummer 1 en hier ze net Finn Bogason, want hier ze hem kocht. Toch denk ik wel, misschien wel. Ja, nou, misschien de 100%. Maar je hebt wel heegspeel spelen. Nee, we gaan geen heugspeel spelen. We gaan absoluut geen heugspeel spelen. We gaan heel netjes met hun in contact treden. En zij gaan een voorstel dienen. En zij zijn dom een tegenvoorstel. We hebben een tegenvoorstel dienen haar. Bij dat zij zijn van even later. We gaan oorkocht. En als een bedrag ik van neemt, zou ver winnen ze. En dat lijkt 4 boven u's tegenvoorstel. Dus als ze hem hadden niet, hien ze hem kocht. Helder. Ja, oké. Dus we gaan geen heugspeel spelen. Zij hebben op een gegeven moment, ze wel een spel spelen. Ja? Een oor onderwerp. Ik smiet het maar op tafel. Er moet een nieuwe trainer komen. Ja, dat is wel handig. Is wel handig, toch? Want kan met je hoe het mot, dat Van Basten zei van ik hoor ermee op? Ja, wij wien zat je met Gern en daar ga ik van mezelf weer kennen. We gaan een 4 keer, denk ik wel, serieus om de tafel zitten, mijn anderen in alle geledingen wel. En ik wil niet comité, maar we gaan heel positieve gesprekken. En nog steeds hebben we heel positieve gesprekken met Marco. Maar doe je uiteindelijk een beslissing of in vernuiveren? Ja, de heen bij, dat kwam als een donderslag bij Helder Hemel, ja. En nou? Ja, nou de wereld draait er ook nog steeds. En hij is nog steeds de trainer tot het einde seizoen. Erik ten Hag wil net? Nou, hij wil denk ik wel, maar... hij bleef bij Bayern München. Ja, een prachtige club. Maar ik denk dat hij wel wil, maar hij had een contract daar, dus hij had een keurig aan contract. Art Langeler komt net. Ja, Joost, dat denk ik. Die bleef bij PSV. Ja, nou, dat ga ik niet uit. Klopt het dat je hem charmeert binnen van Dwight Lodewegers? Ja, ik denk dat wij Dwight een prima trainer vinden, ja. Een trainer wellicht van Heerenveen, want ik ga loeren jet binnen Heerenveen dat je hem nogal behoorlijk charmeert binnen van de trainer van Cambuur. Ja, Zo hij een optie wijzen? Ik ga Joert nog vragen, waar Joert met personeel even zitten en dan heb ik zei van nou jongens, wat voor naam nemen ze naam op, want wij zijn ermee bezig. En natuurlijk oriënteren we ons. En ja, ik moet zeggen dat ik een allerhande namen gaan doen. Ik bedoel, en daar weet wij het bij, maar daar win ik volle meer namen bij. Maar ik ben Heerenveen is dus die namen, doet je zijn van neem eens wat namen, is de namen van Dwight Lodewegers? Het personeel, ja, nou ik bedoel, ze nemen je al je namen, de Inger op de Koeman en Oor op de, dus dat, nou, die naam niet wel, maar dat zijn trainers in Nederland, dus die worden natuurlijk wel neemt. Ja, wat voor soort trainers zie je? Wij zien een trainer die we bouwen kan, verder bouwen kan met Heerenveen. We zet je weer een prachtige belofte en een jeugd op een gegeven moment bij Heerenveen erin. En daar willen wij graag die lijn willen we terugloeken. En een stuk ziel waarom in de club natuurlijk, en ziel behouden.
En een trainer die bouwen kan. Hè. Dat is heel belangrijk. En Maar spelers beter met je kan. Maar je zegt van, ja, we maken bezig, maar hier je net leven nou al een trainer, hè? Op dit tijd. Ik bedoel, zoals Feyenoord, maakt het ongeveer tegelijk met je bekend dat ze een nieuwe trainer hebben. Koeman, die gaan voort. Ja. Die hebben al in. Ja. Heb je net zoiets van, nee, maar Heerenveen had nooit zonder trainer op het veld staan. Nee, dat klopt. En in het verleden op een gegeven moment ben we altijd rustig. Heerenveen zijn kracht is rustig blauwe de kop en het gek met je letten. Ja. En AZ op een gegeven moment zit vooral in dezelfde situatie en er zijn meer clubs. Maar wanneer wil je hem duidelijk iets hebben? Nou ja, we willen wel binnenkort wel duidelijk. Maar wat is binnenkort? Dat is zo vaag. Ja, even concreet. Even concreet op deze tafel. Als we eruit ben. Ik bedoel, dat snap ik. Jij dat kan niks zeggen. Nee, maar dus, wat, een streefdatum? Nee, dat kan je niet zeggen. Voor het eind van de competitie? Ja, nou ja, dat is wel heel handig. Hè. Voor het eind van de competitie is er een voor het eind van de competitie. In april? Nee. Iets later, denk ik. Iets later, dat wordt mooi. Dat denk ik wel, ja. Dat denk ik wel. Maar als het jij er is, dan jij er in. Ik bedoel, we zullen hem onmiddellijk bellen. Ga je met nice. Hartstikke fijn. Nou, mooi dat je er wien. Ja. En nou gelijk weer naar je uitspraak, toch? We gaan nog verder. Nee, trainer, denk ik. Ja, blijf nog even zitten. Ik zal even het volgende item onkundigje. Ja. Wie als Jelko van der Wiel als de eerste partij met een nieuwe trainer, zullen wij zeggen, nou, in Duitsland kiezen ze bij de Waardkust net zonder strandkorben. Een stroomstoel dat je mooi in de leiden zitten kunnen. Architect Nienke Rikste-Joekema is al 2 jaar dwanden om dat ook op onze Waardkust vorm wat te krijgen. Maar een eigen ontwerp, de Waardstoel. Het prototype van de Waardstoel is maken van recycled kunststof. Het is de jinnigste en hij zit nu nog op het terrein van kunststofverwerker Langhorst in Snits. Als het door Nienke Rikste-Joekema leidt, dan bleef het net bij deze ene Waardstoel. Ik heb het zo berekend en er zijn ongeveer 20 ondernemers. Langs de Waardkust verspreid zo tussen 4 tot 10 kilometer tussen elkaar. En dan heb ik het alleen nog maar over Friesland, maar daar zou toch zo'n 100 tot 200 stoelen moeten komen. Nou, dat ben al wat. Ja, en dat is dus de hele bottleneck van het hele probleem. Dat we eigenlijk net weten van, nou, hoe gaan we dat dan onderhouden? Wie is er verantwoordelijk voor? Hoe krijg je reserveonderdelen? Want we zullen trots het seizoen heen ik wil dingen stikken gaan. En daar hebben we nooit partijen van het vinden die dat dan zwaar kunnen doen. Joekema had onderzoek die naar de Duitse strandkorben. Daar is ze het beeld van de Duitse Waardzeekust. Als je in Duitsland komt en vertelt dat wij geen strandstoelen hebben, dan zeggen ze van, hebben ze geen strandkorben? Wat is het dan wel, zeg maar. Dus dat is het probleem. Duitsers die verwachten dat ik langs de kust. En dat is er nou net. Ik heb het liefst zo gauw mogelijk langs de Waardkust. En sowieso kunnen ze op eilanden of langs het IJsselmeer plaatsen worden. Bij sociale werkplaats Empathek ben ze nou nog druk met vlonders. Maar als de plannen met die waardstwolen teruggaan, dan moeten alle stwolen in de Snitserfabriek maken worden. Ik wil heel graag de verbinding maken met lokale materialen en liefst ik mijn sociale werkplaats. Omdat de stroomstoelen die in het verleden maken ben ik vanuit een werkgelegenheidsproject ontstaan. En wij hebben hier dus de eerste prototype maken. En daarmee proberen we nou dit hier te testen. Van nou, wat doet de stoel in de zinnen, maar de wien. En zodat we volgend jaar op de dik een aantal kunnen plaatsen. En dan te zien van wat doet het maar de dik. Dat zou de uitzien. Ondernemers kunnen de stoelen verhieren en er een lunch bij verkeerpje. Het doel is om toeristen langer bij die Waardzeekust te houden. Maar zover is het nog net. Bij elke stap die ik zet, maak ik weer 2 stapjes achteruit. Want ja, het wetenschap heeft gewoon niet hun voorwaarden. Dat het dik veilig blijft, dat het onderhoud minimaal is. En we zijn nu gewoon onder het ziekje van wat is de juiste plek om die proef te doen. En daar ben we nog net helemaal uit. En de financiering van al die extra kosten, die heb ik nog lang niet doen. Dus daarom ben ik nog net zo fier dat ze dit hier op plaats kunnen worden. En na een week in begint een serie over de Special Olympics in juni. Vinden op het Heerenveen deze Olympische Spelen plak voor mensen met een verstandelijke behandeling. Cambuur had verleden week een intense verklaring tekenen met de gemeente Ljouwert en mijn bouwbedrijf Dijkstra Draaisma. Doel is om te onderzoeken waar het nieuwe stadion van Cambuur komen moet. Er zijn verschillende opties, 5 in totaal. Maar hokker is nou eigenlijk de beste. Ja, Gerard, er zijn 4 opties. We weten er eigenlijk 3, hè? Of de bestaande locatie, of bij de Werpsterhoek, aan de zuidkant van de stad, of achter het vek.
Ja. Die treien, daar ben we wist van. Ja, nou, dat weet ik een van die treien. Want die oren twa? Nou, ik weet die dat die echt bestaan. Die was net steeds om de prijs van de groen net omhoog komen te letten en zo. Prijs op drijving, zei de wethouder dat zei. Maar ik bedoel, gevoelsmatig, maar dat natuurlijk de huidige locatie wijzen, waar de historie leidt en de emotionele baan midden in de stad, dat mooie gevoel. Elke niet maar een beetje historisch besef, die wil dat echt. Ja, en in principe, wij hem het net kennen, zo is het in theorie. Want ik bedoel, er zijn genoeg clubs in Engeland, daar is ook heel groot stadions die in Wemwijk staan. Alleen nog, ik denk dat verstandig, jongen, dat WTC worden zal. Ja, maar dit is nog de ordelocatie, daar hebben we nou ook beelden van. Ja. Maar dan heet toch eigenlijk, stel je voor, je doet het daar. Ja. Dan heet toch, ja, alleen nog qua parkeren heet daar een probleem. Ja, dat... En infrastructuur, het is toch eigenlijk helemaal net handig om het daar te... Ik snap dat het, de romantici, die willen dat graag. En misschien is het ook wel een romanticus. Nou ja, in principe zou het mooiste zijn. Alleen nog, je moet wel praktisch zijn, want er komt dan een stadion van 15.000 man. Dus dat ben 4.000 meer dan nou. Nou ja, hoeveel auto's ben er net? Er komt net iedereen in een auto misschien, maar alleen nog dat levert al problemen op. Alleen nog, daar kan je dan ook weer creatief mee omgaan. Want dan ben ik mensen die zeggen van, nou, door krijg je als Sparta in het verliezen. Draai het stadion een kwartslag en verzin daar een plan omheen. En misschien kan het dan wel. Dus het kan op verschillende manieren eventueel. Maar Cambuur wil het liefste, dat is de varka van Cambuur, die wil naar het VEC. Ja, dat is hun favoriete locatie, maar dat komt denk ik echt omdat Cambuur, ik wil graag Ayen van Heelt kiezen zal. Want ze willen in ieder geval net naar de Websterhoek. Dat je echt aan de boetekant van jou wordt zitten. Dat willen ze net? Nee, want ik bedoel, dan wil je, dat ben genoeg orenclubs die het aan de boetekant zitten van een stad. En dan is A, dat gevoel voor het. B, het is praktisch net ideaal, want het is net meer lekker op het fietskaven heen. Je zult maar eens degraderen, dan wil je helemaal een soort Fortuna Sittard-achtig op een industrieterrein met niks eromheen. Alleen ik denk dat het, dus om daarop waarom te komen, dat het WTC worden zal. Want iedereen zei van ja, dat is qua infrastructuur ik net fantastisch. Maar er komt natuurlijk de hek om jou. Die is dan al klaar. Dus dan heb je een fantastische ontsluiting. Je hebt een fantastisch groot terrein. Er kan detailhandel, alles kan erbij. Ik denk dat het zou mij net verbazen dat wordt. Dat is voor de beste locatie is. Er is nou een intentieverklaring is er nou teken tussen Cambuur, de gemeente en bouwbureau Dijkstra Drijsma. Ja. Dat is heel belangrijk, hè? Ja, want dat is de eerste stap. Meestal gaat vaak hoe de eerste peel die slaan worden moet. Maar dit gaat daar om vooral. En het wordt dat nota jarenlang van we willen dat en we moeten dat eens kleer krijgen, we moeten dat eens onderzoeken. Nu wordt het echt onderzocht. Nu kan er eindelijk eens een keer wat actie in de tent komen. Ja. Dan naar een orenverbouwing. Want dit weekend dan is het WK Allround, het reetrieden op Tiaf. Dan is het laatste grote toernooi voor de verbouwing van Azen naar het Tiaf. Ja, ik snak zo starig wel naar het eind van het reetrieden, ja. Ja, komt er een mooi waar. Dat denk ik. Wij de Olympische Winterspelen hebben we zelfs gehoord. Het EK hebben we gehoord. Ja. Ik ken me vast dat die reetrieders dat zelf misschien ook wel hebben. Ja, nou, sommigen wel. Ik bedoel, dus ik spruts een paar sprinters daar onder dagen. En die ben wel blij dat zij net nog een WK hebben. Ja. Maar ja, goed, aan de andere kant dat je er om mij door... Friesens als die van een auto, ja, dan sta je daar. Dan wil je ook wel presteren. Dus, ja, het is natuurlijk wel een WK. Hè. Het is net eerst door... Nee, het is een WK, maar vol zonder koning Sven. Ja. Maar ja, is die Joert voor de tweede keer geopereerd? Nee, Juster. Dacht ik zo. Ja. Nou ja, goed, maar die had misschien ook wel heel verstandig van die. Ik bedoel, wat had hij nog te winnen bij een WK? Had je les hebt. Ik bedoel, dan kan je beter een streek eronder zetten en op naar het nieuwe seizoen. En dus zal het wel een strijd worden tussen Jan Blokhuizen en Koen Verwij? Ik denk het wel. Dat wie op het EK zijn? Ja, dat zal wel hetzelfde zijn. En misschien dat de uitslag nou krijgen wel zo is. Want het is maar krijg waar het beste in zijn vel zit. Wat denkst? Ik denk dat Verwij het wordt. Verwij? Ja. En net Blokhuizen de regerend Europees kampioen? Nee, ik denk Verwij. Ik denk, van mijn gevoel... Wie die met de spelen en wie die er staat dichtbij, hè, die heeft nog een gretigheid, die wil dat nog afsluiten op een goede manier, denk ik. Maar goed, het kan alle kanten op. Het zal wel tegen Bielko zitten. Maar het zal wel tussen die beiden gaan. Ja, met Orenkoornshavers, dan hebben we nog Bart Swings van zelfs. Ja. En die Rus, Juskov. Ja, maar Juskov lange afstand. Dat wordt niks? Nee, dat wordt niks. Dus bij deze, Gerard Bossheid, dan gaat de streek doorheen? Ja, daar gaat de streek doorheen. En Bart Swings? Nou, misschien leuk. Even noemen draaien. Toch? Mooi Belgisch podium, mooi podiumvulling. Nee, maar het wordt toch gewoon 1 en 2. Is het wel een toernooi best echt naar Utrecht? Of heeft er zelf echt wel iets van, nou ja, het is wel kleerzaag? Zo, het is leuk omdat het ook nog een Jan fan is. Hè? Dat maakt het dan wel, maar het bewijs spreken in Nagano of zo, nou, dat zoeken net
van opstaan. Letterlijk en figuurlijk. Maar het is mooi dat een WK is. Het is een mooie afsluiting van het seizoen. En het is hier een fan, dus dat is nou helemaal leuk. Maar ik denk net dat voor de meesten er ouder om binnen. Dat het nog een keer gebeurd is. Zo. Nou, hebben we dat ook zo. Ja. En het laatste grote toernooi dus van voor de verbouwing. Gerard, Tiegetank voor die komst. Komende snij, dan komt dus radioprogramma trouwens. Bureau de Vries van 11 uur. Live vanuit Tialf. Met onder andere Falco Sandstra en Hilbert van der Duim. Zocht het bureau dan waarom? Op de romrofte skiernis van het I-stadion. Bient, dat is de manje weer. Van nu nog een hele gezellige joen en een goed weekend. Dag.